Voormalig roeier Roel Luinenburg, 78, overleden, brons bij Spelen in 1972. Voormalig roeier Roel Luinenburg is op 78-jarige leeftijd overleden. Hij veroverde onder meer Olympisch brons op de Olympische Spelen van 1972 in München. Luinenburg won bij de WK van 1966 brons in de Vierzonder. Op 23-jarige leeftijd maakte hij in 1968 in Mexico zijn debuut op de Spelen. Samen met Ruud Stokvis werd hij toen zesde in de twee zonder. Vier jaar later eindigde het duo in de Olympische finale als derde achter de DDR en Zwitserland. Luinenburg en Stokvis waren bij de Spelen in München twee van de vijf Nederlanders die een medaille pakten voor Nederland. De andere drie waren Judoka Wim Ruska, tweemaal goud, wielrenner Henny Kuiper, goud, en kanoster Mieke Japies, zilver.